te koop, dat is te koop. Eigenlijk als je die dik gaat doen, dat ik even bij Rico goed. Want aan Rico natuurlijk een prachtige woning hier op de Kronkel. En daar lopen allemaal van die kleine zwenskes rond, toch? En hij had al zo'n hiksken omheen en dat vind ik van hartstikke leuk. Dus Fred, hol hem even erbij. Oh, nee, dat vind ik van dierenleer, dat ken natuurlijk niet. Maar de twee varkens hier van de familie Kramer staan wel in de rie. Dus proficiat. Ja, we zijn natuurlijk niet meer heen gekomen, want we hebben dan natuurlijk een aantal leden van Hugje Kronkelen feliciteren. Ja, en ik weet nog, ja, ik ben normaal gelijk spreker, dus ik weet helemaal niet wat ik normaal moet zeggen. Maar ja, goed, de rest wilde niet, jij had het ook eens open, ik ken het wel. En ik mag het bij deze doen. Is met het ook gezet doen? Ah, super. Ah, dat is mijn regendiefprijs. Ja, ja, maar goed. Dan wil ik even onze voorzitter Patrick van Weerten nog even horen. Ik weet even niet meer waar ik feliciteren, dat geeft me genoeg vertellen. De president, uiteraard, Ron Mols, proficiaal 1 keer in 11 jaar erbij en maakt er een nationale avond van. Krijgt ze de spanning opgesloten. Kronkeleren brengt goed. Patrick van Weert, heren, Raven brengt goed. Verder. Verder. Goed. Nou, dan gaan we door naar onze prinses, waar we natuurlijk groot op zijn dat die in het niet mag heersen. Dat ga je morgen doen. Ja, morgen ook prins Mark van de Kronkelaar. Dat kan natuurlijk geen betere zin als morgen. In deze, hij zal een frieken zelf zetten. Dat is Kronkelaar brengt goed. Raaf brengt goed. Yo! Verder. En nu mag ik eindelijk alle aandacht eens gaan. Niet? Ah, toch wel. Goed, dan hebben we nog kleinere twee jongens hier in het midden staan. Die in de eerste, onze nieuwe regerend jeugdprins, vorige week is uitgeroepen. Word ik hier vanmiddag als enige raad aanwezig worden, wat ik überhaupt niet mag. Maar het is carnaval, dus ik hoor van idee. Hartstikke goed gedaan, jongen. Je krijgt ook een sprong opgesprongen door het raad. Oh, sorry. Nee, je krijgt vaak het belangrijkers natuurlijk. Nu krijg je een bioscoop aangeboden. Golemi. De heer Ravenbrek goed? Kronkelaar goed. Ja, Lemmy, het is toch lastig om het naambordje te lezen, want dat was echt nice dat de eerste dat ze de bioscoop omgegeven hebben, terwijl ik die de eerste zei, maar dat is helemaal geen probleem. Ongeveer maken foto's en zo. En ik ga even door naar de laatste nog het krijgen verandering. Wat dat is? Oh ja, sorry, ja, nee. Oh, dat gaat Lemmy ook doen. Loop niet helemaal Nigel, dan komt het goed. Kronkelaar brengt goed. Ja, Raven brengt goed. Goed. Nu voor alles hebben we recht gezet. En we gaan eindelijk iedereen die achter de bühne staat. Ik wil feliciteren namens het regiment van de Klarissen. We wensen jullie een hartstikke schone vastelavond. We hopen dat je ervan gaat genieten en schone vastelavond. Goed is. Ja jongens, fantastisch voor de vlekkeloze woorden. Hebben ze het fantastisch gedaan. Ik weet, je draagt ons altijd een warm hart toe. En het ging niet altijd even vlekkeloos weer. Maar dat is toch helemaal niet erg. Als het zo op de vastelavond samen.
dat is de call. Dat is de call.